We zijn op de Stadstuin Kanaalweg in de wijk Oog en Al. Ik kan mezelf ook niet herinneren met 15 jaar op een schooltuin staan dat de mei zo nat was. De regen krijgen we nu uit de hemel, we hoeven geen water te geven. We zullen ook wel weer een droogte krijgen, dus we zouden echt met de extremen moeten samen gaan werken. Nu valt er opeens 150 mm regen in 2 dagen in Limburg. En dat is een kwart van wat er in het jaar valt. Ik hou mijn hart vast als volgend jaar het hier 45 graden wordt. Dit zijn allemaal zaken die ontsporen. En het gebeurt sneller dan we denken. We zijn vervreemd van de natuur, omdat we in stedelijke jungles wonen. De landbouw zoals die nu bedreven wordt, is het dead end. De voedselproductie leidt tot enorme milieubelasting. Je wil eigenlijk toe naar die kortere ketens, dat je zelf eigenlijk verantwoordelijk bent voor de voedselproductie. Hier heb je het nieuwe gedeelte van het voedselbos. Het is heel belangrijk om nu in deze tijd te realiseren hoe voedsel groeit. En dat we realiseren dat we dat anders moeten gaan doen. Het voedselbos is een gelaagd ecosysteem. Dat heeft tijd nodig. Opbouw van een voedselbos duurt 5 jaar. Je werkt erin, je ziet dat het groeit. Dus het hoeft niet altijd expertise, het is samen gewoon simpel observeren van wat leeft waar, wat groeit het beste waar. En daar rol je op een gegeven moment vanzelf in, want je gaat steeds meer onderzoeken. Ik knap op van in de natuur zijn. Ik vind het lekker om met mijn handen bezig te zijn en niet alleen maar met mijn hoofd. Daarnaast vind ik het eigenlijk altijd leuk en lekker om te eten wat je zelf gekweekt hebt. Ik denk dat het utopisch is om te denken dat iedereen in de stad hiervan kan eten. Daarvoor is het niet groot genoeg. Maar ik hoop dat we op termijn als mensen gaan inzien dat het echt waanzin is om boontjes die hier ook kunnen groeien, om die vanuit Afrika of Zuid-Amerika hierheen te vliegen. Ik woon hier al 30 jaar en ik heb dit gebied dus zien veranderen. En er kwamen heel veel dieren en planten voor, zelfs zeldzame. Toen ik hier ging werken, toen heb ik gevraagd, zou ik een klein stukje mogen bebouwen om weer terug te brengen wat hier ooit was? Het is de bedoeling dat dit dus eigenlijk een beetje vrije zone wordt. Dat is de bedoeling van de wildstrook. Het is speciaal voor de dieren. Het is de natuur een handje helpen. Uiteindelijk neemt de natuur het altijd over. Ik vind dat dat wel heel erg nodig is in de stad. Het kan helpen om de temperatuur naar beneden te brengen, het water vast te houden. Eigenlijk allemaal die klimaatproblemen die toch zo gaandeweg wel de kop aan het opsteken zijn. En ik denk dat het ook wel verbinding brengt in de stad. In ieder geval met de mensen waarmee je hier samenwerkt of de mensen die je hier ontmoet. Goedemorgen tuinverkenners. We hebben dus een hele grote missie ook naar met name ook de jonge Utrechten, de kinderen. Van waar komt het eten vandaan? Iedereen voor de groenten snijden, de tomaat en komkommer, ga je aan die tafel. En het is ook eigenlijk voor de jonge mensen heel moeilijk om het gevoel te krijgen van wat is die biodiversiteit? Want het is er eigenlijk niet meer. En dan is zo'n tuin zoals deze een mogelijkheid voor educatie. De natuur kan zonder ons, maar wij kunnen niet zonder de natuur. Iedere plant, ieder dier heeft zijn functie. Dat is gewoon heel belangrijk om daarbij stil te kunnen staan.